My CEO, ooh, the master of my CEO. Ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins. Welkom bij weer een nieuwe video. Vandaag heb ik voor jullie een adventskalender unboxing. Ja, ik heb het al bij heel veel andere YouTubers gezien. Dus eigenlijk klinkt het een beetje als nakken. Dat doe ik ook een soort van. Maar goed, ik heb niet de video zelf gekeken, want anders weet ik al wat hierin zit. Ik weet dat Bonnie deze ook gedaan heeft. Dus ja, laten we hem openmaken, jongen. Dit is hem dan hoor. Maar voordat ik hem ga openen, wil ik even vragen of jullie willen abonneren. Als jullie dat nog niet gedaan hebben, doe een blauw duimpje omhoog als je deze video leuk vond. Laat een leuke reactie achter in de comments. En volg mijn social media, staat allemaal in de beschrijving. En dan ga ik nu dus beginnen. Ik ga wel op een gegeven moment de vakjes die ik openmaak eruit knippen, want anders wordt het heel saai. Oké, zoek naar vakje 1. Hier denk ik. Oké, gaan we. Even zoeken. Maar nee, maar die zit echt hier ergens heel random verstopt. Ik heb alleen een beetje lange nagels, dus ik hoop niet dat ik nou mijn nagels afbreek. Oh, kut. Ik maak hem nou te ver open. Ik ben er echt slecht in, man. Oké. Dat is dit. Ik leg hem even weg. Blijf staan. Dit hele schattige nagellakje. Het is in de kleur 422 Ruby Slippers. Dus die ga ik zeker dragen met kerst. Ja, wanneer anders. Maar ja, deze dus. Verder met vakje 2. Nou, dit zit er dan in vakje 2. God non de ik ben er echt zo slecht in. Maar ik wil hem niet mijn nagels afbreken. Ik denk dat dat het probleem is. Dat was mijn zusje. Ik krijg hem er ook echt niet uit. En mijn liefdezalige assistente heeft hem eruit gehaald hoor. Dit is een oogschouderpaletje. Trouwens is het dus eentje van Action en dat was €9,95. Dus ik wilde dit graag aan jullie laten zien, zodat jullie weten wat waar voor jullie geld is en wat niet. Want ik heb laatst van Charlotte Blitzbloem heb ik eentje gezien van niks. Die moet ik dus niet kopen, want die was bijna €60 en zit alleen maar zooi in, wat ik toch niet ga gebruiken. In ieder geval, dit oogschouderpaletje. En dat, ja, zoals ziet eruit als die open is. En het is 609 Gelatic of Gelatic Sands. Oké. Het zal wel. Vakje 3. In vakje 3 zitten deze nagelstickertjes. En die ga ik dus aan mijn zusje doneren. Alsjeblieft, zus. Dankjewel, zus. Vakje 4. Waar ben jij? Doe jullie even weer dicht. Ben ik nou echt zo kippig of hoe zit het? Ik ben echt heel kippig, volgens mij. Ik weet dat daar 5 zit, hier zit 6, maar waar zit 4 dan? Dit was 2. Fuck, dus ik denk dat het een 2 is, maar goed, hè, dan weten dat daar dus... Dat dit dus in vakje 24 zit, wat ik dus wel teleurstellend vind, als ik heel eerlijk mag zijn. Maar ja... Oké, dit zit er dus in vakje 2. En dit heet 605 Smoky Story. En zit dan ook weer oogschaduwkleurtjes in. Even kijken nog of dat ik deze open krijg. Maak je ineens dat hele ding kapot. Ja, ik heb hem al gesloopt. Dit zijn kleurtjes, spotverdomme. Kan echt niks. Oké, vakje 4. Ik heb hem inmiddels gevonden hoor. Dit zou wel een lippotlood zijn of zo. Of een oogpotlood. Zo aan de vorm te zien. Ik kan het alleen niet zo goed filmen zo. Of alleen goed openmaken. Wat ik sowieso niet kon. Maar... Ik maak heel dat ding kapot. Vind ik zo zonde. Maar ik krijg het anders echt niet open, man. God, man, deze. Oh. Ik denk dat dit inderdaad... Nee, dit is een lipliner. Ik dacht dat het oogpotlood was. Oké. Dit is in de kleur 318 Toasted Taupe. Oeh. Ja, ik weet niet of dat je... Even. Dit is dan zeg maar de kleur. Kijk, even heel random zo. Oké, vakje 5. Die heb ik al wel gevonden. Was niet zo moeilijk. Nou jongens, wat zou dit dan toch weer zijn?
zat. En dat wil ik echt niet weten. Begot niet. God. Nou, dit is dan een lipbalsem. En ik heb volgens mij deze serieus zelf ook al een setje. Maar dat maakt niet uit. Ik heb een keer zo'n setje van 8 lipbalsems gekocht. En ja. Ik heb echt geen leven. Mijn zusje knikt hier aan de achtergrond volgens mij. Nou, lekker balsempje hoor. Next! In vakje 6 zit deze lipstift. Deze kleur. Ik ga hem eens even zwaartje voor jullie. Het is trouwens in de kleur. Ja, dat is een goede vraag. Oh. 303 Desert Kiss. En het is, zeg maar, zo ziet hij eruit. Het is precies een kleur wat ik zou dragen. Blij mee. Vakje 7, jongens. Vakje 7. Aha. Found it. Nog een nagellakkie. En dit is dan, zeg maar, zo'n glitterkleur. En het heet 435 Sheer Shimmer. Prachtig. Ik ga er even sneller doorheen, jongens. Nou ben ik dus bij vakje 8, neem ik aan, hè? Ja. Ik kan het echt niet tellen. Dat blijkt wel, met z'n 24 in plaats van 2. Ik ben helemaal uit beeld. Wacht eens even. Waar was het ook alweer? Oh, daar. Oh my god. Ik kan echt niet. Nou ben ik ook uit beeld. Laat maar. Nou, ik kan beter aan mijn zusje vragen wat ze openmaakt. Want ik ben er echt heel downy in. Nou, ik ben even heel mijn adventskalender aan het verkrachten. Even tussendoor. Dat is echt verkracht, jongen. Maar ik heb te lange nagels, dat lukt het me niet. Maar goed, er zit hier dus een mascara in. En ja. Prachtig, heb ik weer een mascara erbij. Hoef ik voorlopig geen geld uit te geven. Ja, ik heb er ook geld aan uitgegeven, maar you know what I mean. Next up 9. Oh, dat is een mini ding. Zal er waarschijnlijk zo'n puntenslijper zijn. En zoals ik al dacht, zit er een puntenslijper in waar je zeg maar je lippotlood of je oogschaduwpotlood of iets dergelijks kan slijpen. Handig. Gebruik ik alleen niet, maar goed. 10. Ook iets kleins. Oké. Echt, zo komt er zo'n keer onder vandaan. Jezus. Sorry voor mijn taalgebruik, jongens. Sorry. Maar ik kan er echt niet tegen als ik iets niet open krijg. Oh. Geen idee wat dit is, maar it makes me excited. Because it are glitters, but I don't know for what. I guess it's for your nails. Then I'm not going to use it. Maar ik kan het ook gewoon voor mijn gezicht gebruiken, wat ik waarschijnlijk ga doen. Ja, het zijn inderdaad nail jewels, staat er op de achterkant op. Zou ik anders nu alles versneld gewoon erbij plakken? Want anders ben ik iedere keer uit aan doen. Dan, zeg maar, dan maak ik het wel open. En dan laat ik het versneld, zeg maar, even snel zien. En dan, wacht, nee, dat is ook niet handig. Moet ik alsnog veel editen. Even kijken. Weet je wat, ik pak alles gewoon even uit. En laat ik daarna zien wat het eindstand is, oké? Prima. Mijn eindstand, hij is echt heel lelijk geworden. Maar oprecht. Ik ga dat straks lekker even weggooien. Lijkt me wel het beste. Zonde van die 10 euro. Aan verpakking. Maar goed, ik ga even laten zien wat het eindstand geworden is. En ik ga even mijn swatches laten zien. Dus dat. Alle producten eindstand. Ik ben oprecht heel erg blij met die highlighter drops. En ik ben ook op zich wel blij met die eyeshadow palettes. En met de nieuwe lipstickjes met de bijpassende lippotloodjes. En ik ben heel erg blij dat ik nu ook een mascara heb van Action en een oogpotlood. En voor de rest een paar spulletjes die ik dan dus niet gebruik. Zoals die nagelstickertjes.
Ja, en zoals wenkbrauwpotlood, dat gebruik ik ook niet. En ik ga deze denk ik alleen gebruiken voor mijn gezicht als ik naar een festival ga. En ik vond het ook wel heel handig dat ze er een nagelveldje bij hebben gedaan. In ieder geval, top. Heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je het een beetje leuk vond. Ja, ik weet niet wat ik verder nog moet zeggen. Volgende week komt er waarschijnlijk of een weekvlog of er komt weer een Let's Talk video. Weet ik nog niet zeker. Ik denk dat ik dan een weekvlog doe. Dat weet ik nog niet zeker dus. Maar in ieder geval, dat zie ik dus vanzelf. En tot de volgende keer. Bye!